Wil je een wijntje? Ja. Van land, de zee en niet in de lucht, maar de laatste aflevering alweer van de serie Zomergasten. Je weet wel, die serie waarin bekende Dordtenaren mij hun favoriete plekjes in de stad laten zien. En vandaag is mijn zomergast Antoine Peters. Met deze wijnliefhebber en wijnkenner ontdek ik Dordrecht vanaf het water. En nog even de scooter. Het thema is namelijk gewoon wijn. Zo, daar zitten we dan lekker. Lekker, hè? Op je boot. De zon schijnt eindelijk. Oh, ja. Zon schijnt in Dordt. Nou, die schijnt altijd in Dordt, maar nu dat, helemaal. Dat zei je al, hè? En daarover gesproken, jij bent als het goed voor de liefde verhuizen naar Dordt. Ja, nee, ik ben geen ras-echte Dordtenaar. Ik ben geen schapenkop. Nee. Mijn vrouw wel, want daarom ben ik hier naartoe gekomen. Ja. Nee, mijn vrouw die komt uit Dordrecht. En we hebben wel wat omzwervingen door het land gemaakt. Maar mijn vrouw zei op een gegeven moment, ik zou toch wel weer heel graag terug willen naar Dordrecht. En ik heb Dordrecht zien veranderen de afgelopen 15 jaar naar een hele leuke, hippe, levendige stad waar je eigenlijk alles kan doen wat je maar wil. Hey, voor de wijn ben ik natuurlijk eigenlijk vandaag stiekem gekomen. Ja, nou die heb ik meegenomen. Ik ben een groot wijnliefhebber. Ja, dat begrijp ik. En wat heel veel mensen niet weten is dat Dordrecht ook heel veel met wijn heeft. Je hebt hier de wijnhaven, daarachter ligt de Wijnstraat. Je hebt de Wijnbrug nog. Nou, dat komt omdat historisch gezien, ja, vroeger, honderden jaren geleden, was dit een belangrijke wijnhandelstad. Alle vaten uit Duitsland, maar ook uit Frankrijk, kwamen hier aan. Ja. En gingen dan verder naar de rest van Europa. Werden hier soms ook gebotteld, dus dan ging het in de flessen. Dus ja, dit is echt een hele belangrijke wijnstad geweest. En als je dan echt zo door die binnenstad vaart. Het is toch net Venetië dit? Dat is het echt, ja. Ik begrijp helemaal waarom ze het zeggen. En nou ook de temperaturen. Ja, ja. We hebben het natuurlijk altijd over wijn. Wil je een wijntje? Ik wil zeker een wijntje. Ja? Ja? Kijk alsjeblieft. Jawel. Oostenrijkse wijn. Smaakt die? Hij smaakt zeker en nou heb ik zelf niet eens heel veel verstand van wijn. Ik drink het gewoon graag op. Ja, nou dat moet je gewoon. Maar ik vind het wel heel erg tof altijd om er meer over te horen en om een wijnkenner te horen. Nou, en dat ben jij. Ik ben toevallig, ik heb een Instagram account. Klare wijn. En dat is heel leuk, dan maak ik, daar doe ik reviews, hè. Dus dan beoordeel ik wijnen en als ik op wijnreis ga, dan maak ik daar leuke verslagjes van. Er zit hier een wijngaard op het eiland van Dordrecht, Wildehof, ook leuk om te bezoeken. We zijn in de stad en ook aan de rand van de stad heel veel leuke wijnwinkels, maar ook wijnbarretjes. Dus Dordrecht ademt naar mijn wijn en wat mij betreft nog veel te weinig, het zou nog veel meer mogen. Gaan we een stukje scooteren? Lekker! Van land, de zee en niet in de lucht. Maar... Kijk, hier zit een leuk wijnhuisje. Wijnhuis 167, winkel. Hier zit de Bruut, dat is een wijnbar. Ja, mijn droom is natuurlijk om ooit hier in de Wijnstraat te komen. Met zo'n historische wijnkelder eronder. Ja. Nou, hoe gaaf zou dat zijn? Ja, dit is Boonstoppel. Dat is mijn, dat is ook omdat het er dichtstbij is. Mijn favoriete wijnhandel in Dordt. Net buiten het centrum, maar wel onwijs leuk. Dit is jouw snoepwinkel, hè? Dit is mijn snoepwinkel, ja. Nou, als we het over wijn hebben, dan zitten we hier goed in ieder geval. Kijk, nou, goed dat we hier even zijn gestopt. Gelijk een lekker wijntje meegekregen. Ik word afgezet bij de Gebroeders de Wit. Nou, dankjewel! Jij ook? Deze heerlijke leuk, deze wijntocht, boottocht, ja, scootertocht, van alles bij elkaar. Kan niet allemaal. Kan allemaal. Hey, super bedankt. Graag gedaan. Was leuk, kom nog een keer. Nou, dat was hem dus alweer, de laatste zomergastenvlog. En zomer it is. Benieuwd welke tips van de trotse bekende Dordtenaren jij gaat overnemen. Ik ben in ieder geval best wel een beetje verliefd op Dordrecht geworden. En ik kom zeker vaker terug. Sterker nog, ik duik nu nog even het terras op hier. Doei, fijne zomer.